Een redenloper manjetioen bij de Tivoli-bioscoop in Ljouwert. Speciaal deadline voor de première van Stjer. Een Frieske actiecomedie die het oranje hier makken waard troch Hoenekop-frontman Emiel Staffers en televisiemaker Janko Christ. Ja, dus Toet, bekend Friesland, is Erik van der Jong. Zo hier heel legendes. Anneke en Griet onder de oren, maar ja, daar ben ik iedereen dat mooi om deze film. Dus dat is echt hartstikke leuk. Dat meestal bebellen ze op en ja, natuurlijk willen we wel delen en het is gewoon hartstikke geinig. Kwaad zijn gaat Stjer oer een seriematner die het net zo heel goed oer Frieske artiesten kent. Er speel je ook een soort bekende Friesen niet mee. Na een hier het werkje wie het lang om let tijd om de film te letten aan sponsoren, crew en cast. Ja, ik vond het echt geweldig. Ik vond het echt heel leuk. Dat is helemaal niet omdat ik meegedaan heb of wat ook, maar ik vond echt, ik had het niet anders verwacht. Dat is eerlijk. Omdat iedereen het met zoveel passie en met zoveel liefde doet en heeft gedaan. Ik ben er natuurlijk onderdeel van geweest, dus ik heb het allemaal kunnen zien. En dat spat gewoon van het scherm af. Heel eerlijk, ja, fantastisch. Ja, ik wist niet wat ik moest verwachten, maar ik zat ook echt, ik heb bij elke scène gelachen. Ja, dat was, ja, dat is het gewoon. Ik heb echt genoten. Verrassing, geweldig. Ja, heel verrast. Tevreden hoe het eindresultaat? Ja, ja. Ja. En we leven nog. Filmmakers Christ en Staffers maken Stjer voor een grutpaard op eigen kosten. Nood de film Sjenlitten werken aan het grote publiek, hoop je ze dat ze met de kaartverkeer de kosten waarom verdienen zullen. Meestal moeten nou kaartjes kopen, dus dan moest de hele tijd filmpjes, gekkigheden, dingetjes organiseren. We gaan naar morgen nog naar Drachten hebben we een Noord première, Snits hebben we een aparte première, meet and greet, Heerenveen, Friendship. Dus nou ja, van dit soort evenementjes en praten met mensen die films jongen, bier drinken. Hartstikke leuk jongen, hartstikke leuk. En allemaal hopen dat mensen naar die film gaan. Dus, dat is nou hartstikke, dat zie je wel.